Hoi, ik ben Jet en vandaag neem ik jullie mee op Wijtjerock in IJsdijken. Het is een speciale editie, want Wijtjerock viert haar 10e verjaardag. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set. Wat vindt u het leukste aan Wijtjerock? Dat het heel kleinschalig is eigenlijk, dat er niet zoveel foodtrucks staan hè? En dat er toch best grote namen komen dit jaar. Wie is je favoriete artiest van degenen die nog gaan optreden? Ik denk dat dat Triggerfinger is. Maar we hebben meestal niet zoveel tijd om te gaan kijken naar artiesten, maar ik hoop dat het vandaag wel lukt. Dat iedereen daar toch is, dat ik hier niks te doen heb en dan kan ik zelf ook even gaan kijken. En wat vindt u belangrijk aan Wijtjerock? Of wat er is? Wat ik belangrijk vind? Dat het eigenlijk allemaal best wel lokaal is. Er zijn heel veel vrijwilligers die meewerken. Iedereen kent elkaar eigenlijk wel een beetje en de organisatie is heel betrokken. Dus het is niet zo groot dat iemand ons maar steeds komt vertellen wat we moeten doen, maar dat het gewoon iedereen kent elkaar. Dankjewel voor het interview. Alsjeblieft, lust je naar poffertjes? Ja, alsjeblieft. Wat vind je het belangrijkste aan Wijtjerock? Het belangrijkste aan Wijtjerock vind ik eigenlijk dat alle mensen die op Wijtjerock komen naar hun zin hebben. Dat ze veel plezier kunnen maken, lekker wat kunnen eten en drinken en van de IJsendijkse gezelligheid kunnen genieten. Dat vind ik eigenlijk wel heel belangrijk. En wat vind je het leukste aan Wijtjerock? Goh, het leukste aan Wijtjerock? Oh, dat is een goede vraag. Er zijn wel heel veel dingen leuk aan Wijtjerock. Wat ik heel leuk vind is dat er een mix is van heel veel bekende mensen, maar ook mensen die van verder weg komen en naar de muziek komen luisteren. Maar wat ik ook heel leuk vind is dat er heel veel leuke artiesten komen die iedereen al kent. Dus het is eigenlijk een mix van een heleboel dingen eigenlijk. En hoe lang bestaat Wijtjerock al? Ja, dat ligt er een beetje aan hoe je het bekijkt. De allereerste editie was in 1999 en de laatste in 2003. Toen is het even gestopt. En toen zijn wij in 2013 weer opnieuw begonnen. En nu is dit de 10e editie sinds 2013. Welke artiest wil je graag zien? Ik zou straks heel graag Deus bekijken. Ik hoop dat we daar tijd voor hebben, want daar wacht ik al 10 jaar op. En waarom? Omdat ik dat een ontzettend goede band vind. Die heb ik toen ik jonger was in 2005 als afsluiter gezien op Rock Werchter. En sindsdien had ik altijd de hoop dat als ik ooit eens een festival zou organiseren, dat ik Deus op mijn festival zou kunnen laten spelen. En waarom ben je bij de organisatie gegaan? Nou, omdat het me wel spannend leek om eens zoiets te organiseren. Ik was zelf vroeger vrijwilliger bij de oude Wijtjerock en dan vond ik het al heel leuk. En ik vond het heel jammer dat het was weggegaan. En toen een groepje vrienden dat weer opnieuw gingen beginnen, wilde ik daar graag bij zijn. Dus ik wilde deel uitmaken van iets moois. Wat vind je het leukste aan Wijtjerock? Ja, alle mooie rockmuziek en zo. En lekker biertje drinken. Helemaal prima. Ja, gezelligheid hè. Dat is helemaal top. En het weer. Aan het weer. Zeker, lekker windje. En waarom ben je naar Wijtjerock gekomen? Gewoon voor de gezelligheid vooral. Voor alle mensen hier, veel bekender natuurlijk, omdat het een feestje in de regio is. Dus dat is altijd wel af. Ja, ook voor de gezelligheid uiteraard. Leuke muziek hè. Zeker. En wat vinden jullie het belangrijkste aan Wijtjerock dat er is? Bier. En wie is je favoriete artiest van degenen die gaan optreden? Ik heb niet gekeken wie er moet optreden. Ik zie het wel. Voor mij is het niet hetzelfde. Pure gezelligheid. Pure gezelligheid. Dankjewel voor het interview. Ja, dankjewel. Wat vind je het leukste aan Wijtjerock? Het leukste, de sfeer en de muziek, hè, de muziek. Eerst de muziek en dan de sfeer. Ja.
En wie is je favoriete artiest van degene die gaan optreden? Deus. Deus, met gemak natuurlijk, ja. En waarom? Ja, een hele goede groep. Geweldige groep. Wellicht de beste groep van België. En waarom ben je naar Weitjerok gekomen? Nou, voor de sfeer en zo. En ik wou wel eens de oudste op de wei zijn. Ik ben 80. Nee, is goed hè. Dus, daarom ook, maar ja, ik ben aan mee geweest hoor. Dus, ik ben een liefhebber van zulke muziek, ja. Dankjewel voor het interview. Dank je. Ja. Bedankt voor het kijken naar deze video over Weitjerok en IJsdijken. Nu ga ik zelf nog even een rondje lopen.